Onzekerheid bij inwoners van Rithum over wat er gebeurt rondom het munitiedepot. En er is verwarring over of er nou wel of geen brief komt met extra informatie. En verder in het nieuws vandaag. Zorgen over dode vissen of is dit de natuur? En asielzoekers voetballen in speciaal toernooi. Goedenavond. Er was een brief beloofd, maar tot nu toe hebben de inwoners van Rithum nog niets ontvangen. Het Zeeuwse munitiecomplex stond op de nominatie om gesloten te worden. Maar begin deze maand werd bekend dat Defensie het depot toch weer langer open wil houden in verband met de oorlog in Oekraïne. Maar over het hoe, het wat en het waarom weten de bewoners van Rithum dus niets. Dit is het munitiedepot in Rithum. En de naam zegt het al, Defensie slaat hier munitie op. Het is er al sinds de Koude Oorlog, maar ondanks dat het al jaren bestaat, is er maar weinig over bekend. Bij een belronde langs onder meer veteranen en experts op het gebied van de Koude Oorlog wordt het duidelijk. Niemand weet precies hoe het zit met de bunkers. Eigenlijk is het altijd rustig rond het depot. Het terrein wordt wel bewaakt, maar er vindt weinig activiteit plaats. En wat er dan nog precies gebeurt en wat voor munitie er ligt, is een mysterie. Ook Defensie zelf wil om veiligheidsredenen niets kwijt over wat hier nu precies wordt opgeslagen en wat erbij komt. Het depot zou eigenlijk gesloten worden, maar de voorraad munitie wordt nu juist uitgebreid in verband met de oorlog in Oekraïne. Grote vraag is wat voor gevolgen dat heeft voor het complex en voor de omgeving. Buurtbewoners was een informatiebrief beloofd, maar die brief blijkt helemaal niet te komen. Defensie en de gemeente Vlissingen wijzen naar elkaar. Volgens Defensie is in overleg met de gemeente besloten geen brief te sturen omdat daar volgens de gemeente geen behoefte aan zou zijn. De gemeente zegt dat Defensie het niet nodig achtte, omdat er feitelijk niets verandert rondom het munitiedepot. Ik denk dat er wel behoefte is. Als we nu weer over praten over dat het vol komt te liggen, ja, dan denk ik dat de mensen misschien best wel eens ongerust zouden kunnen worden. En dat ze ingelicht zouden willen worden van wat gaat er nu al precies gebeuren. Nou, de Defensie die wou dat, maar de gemeente heeft het afgeraden en dat snap ik niet. De dorpsraad Rithum wil dat er duidelijkheid komt. Wat voor gevolgen kan het hebben voor het dorp? Nou, sowieso ongerustheid. En dat is misschien wel vals, maar als er iets inkomt, nou, er zijn bepaalde dingen in de wereld aan de orde. Waarop je zou kunnen zeggen, slaat dat ook deze kant op. En dan zitten we behoorlijk in een gevaarlijke zone in Rithum. En als er hier iets wat in de lucht invliegt, dan ligt er in Rithum geen één pan meer op zijn plek. En dan zijn alle ramen eruit op zijn minst. En dus wil de dorpsraad brieven in de bus met informatie en eventueel een informatieavond. Dat de mensen hun zorgen kunnen uiten. En dat ze er van Defensie en gemeente uit antwoord op kunnen geven. En die zorgen proberen weg te nemen in elk geval. En anders krijg je allerlei wilde verhalen. Er is nog wel hoop op uitleg, want zowel Defensie als de gemeente Vlissingen hebben inmiddels aan Omroep Zeeland laten weten dat als er vragen komen, er alsnog een brief verstuurd kan worden. Defensie doet geen uitspraken over wanneer de nieuwe munitie naar het depot in Rithum komt. De verdachte van de moord op Ranela Vijst gaat in hoger beroep tegen de opgelegde straf. De 17-jarige jongen werd 2 weken geleden veroordeeld tot 21 maanden cel en jeugd-TBS. In een uitgelekte video vanuit de gevangenis liet de verdachte eerder weten zijn aanstaande straf laag te vinden. Waarom hij en zijn advocaat nu kiezen voor een hoger beroep willen ze niet zeggen. Ranela Vijst werd vorig jaar doodgestoken tijdens een studentenfestival in Vlissingen toen hij probeerde om een ruzie te sussen. De douane heeft afgelopen nacht in de Rotterdamse haven een grote partij cocaïne gevonden die onderweg was naar een bedrijf in Zeeland. Het gaat om ruim 3500 kilo cocaïne met een straatwaarde van ongeveer 269 miljoen euro. Het is de grootste cocaïnevondst van dit jaar. De drugs lagen in een container met bananen uit Ecuador. Het Openbaar Ministerie zegt dat het Zeeuwse bedrijf waar de lading dus naar onderweg was waarschijnlijk niets met de smokkel te maken heeft. In Zeeland zelf werden geen drugs gevonden, maar wel uithalers. 3 keer in een week tijd werden de verdachten aangehouden die in de Vlissingse haven drugs wilden ophalen. Ze kwamen allemaal voor een schip uit Zuid-Amerika dat geen drugs meer aan boord had. Die waren voor vertrek uit Zuid-Amerika al onderschept. Het schip is door de douane nog wel voor de zekerheid een keer nagekeken, maar er werden inderdaad echt geen drugs gevonden.
Duizenden kleine visjes spartelden gisteren op de stranden van Vlissingen, Dishoek en Oostkapelle. Voor veel mensen een onbekend verschijnsel. Toch gebeurt het vaker. Maar dit weekend was het wel erg massaal. Als je over de boulevard loopt, dan bijna iedere avond in kleine hoekjes, in meer of mindere mate, zie je die kleine visjes de kant op springen. En soms springen die grote erachteraan. Nu ziet het strand er weer schoon uit, maar gisteren lag de kustlijn bezaaid met dode visjes. Geen vrij gezicht en in de loop van de dag ging het zelfs een beetje stinken. Het is puur toeval dat dit gebeurd is, maar het kan wel vaker gebeuren. Ieder jaar komt het wel een paar keer voor. Ja. Alleen nu viel het heel erg op, omdat het strand vol lag met mensen, dus iedereen heeft het gezien. De sprootjes, door het warme weer versuft, vluchten voor de makrelen die op ze jagen. Door de stroming en windrichting belanden ze doodmoe op het strand waar ze niet meer vanaf komen. Op het strand liggen ook dode makrelen, die op hun beurt weer zijn opgejaagd door zeebaarzen. Burgemeester Erik van Merriënboer van Terneuzen heeft er de komende maanden een taak bij. Hij wordt de formateur in Brabant. Hij was jaren gedeputeerde in die provincie. En Van Merriënboer gaat onderzoeken of er een provinciebestuur kan worden gevormd zonder de BBB. Want pogingen met de BBB zijn daar tot nu toe mislukt. In Vlissingen is vandaag gevoetbald door asielzoekers en vluchtelingen. Het gaat om een 7-tegen-7 toernooi op het terrein van VC Vlissingen. Deelnemers zijn de bewoners van de 4 opvanglocaties van het COA in de provincie. Het toernooi geldt ook als een voorbereiding voor het Nederlands kampioenschap in augustus in Almelo. Het is een uitlaatklep voor de jongens. Zoals je ziet gaat het er hartstikke aan toe, maar ze hebben heel veel plezier en dat is vooral het belangrijkste. Ja, het is zelfs nog heel serieus ook, want het is ook een voorbereiding op het Nederlands kampioenschap. Ja, zeker. Kijk, we zijn nu aan het kijken, samen met de andere locaties, wat voor team we gaan samenstellen. Want wij gaan samen een team Zeeland maken, als het ware. En dan gaan we Zeeland vertegenwoordigen op het Nederlands kampioenschap AZC's. Op 1 juli, als de afschaffing van de slavernij wordt herdacht, gaan Middelburg, Vlissingen en de provincie Zeeland excuses aanbieden voor hun rol in het slavernijverleden. Maar toch is het, zoals premier Rutte eerder ook al zei, een komma en geen punt. De provincie wil meer. Zeeland en dan vooral de steden Middelburg en Vlissingen hebben flink verdiend aan de slavenhandel. In Middelburg staat al sinds 2005 het Zeeuws slavernijmonument en de wens om excuses te maken leeft er al lang. Ja, eigenlijk hebben we al heel lang geleden gezegd dat wij excuses willen en gaan aanbieden. Maar we hebben gezegd dat we wel het moment ervoor uitzoeken. En het moment is gekomen dat we vorig jaar met elkaar hebben gezegd dat we dat op 1 juli aanstaande dit jaar 2023 zullen doen tijdens de herdenking hier in Middelburg. In Vlissingen ging het moeizamer. Daar stemde in april van dit jaar de gemeenteraad over een voorstel om excuses te maken. Dat voorstel haalde het bijna niet. Maar op het laatste moment stemde Lilian Jansen van de SGP, die eigenlijk tegen was, toch voor het voorstel. Dat was de beslissende stem voor de meerderheid. Maar dan stemt u dus eigenlijk voor iets waar u in principe tegen bent? Het is de gunfactor dat ik zo heb gestemd. En ja, mijn amendement zit er ook in, dus het is een beetje half-half. Ja, zijn we niet van u gewend, half-half? Nee, eigenlijk niet. Maar kijk, iemand maakt zo'n initiatiefvoorstel, daar wordt niet lichtvaardig over nagedacht. En ik vond het onderwerp ook heel moeilijk. Want je praat over gevoelens van mensen, je praat niet over beleid. De provincie Zeeland maakte het helemaal spannend. Daar maakte het bestuur pas 2 weken voor 1 juli bekend excuses te willen aanbieden. Een motie van FVD om dat niet te doen kreeg geen meerderheid in Provinciale Staten. Er komen dus excuses van 3 Zeeuwse overheden. Maar wat gebeurt daarna? We hebben met mensenrechtenbeleid te maken. We zijn op allerlei manieren met discriminatie bezig. Het gaat over wat je als organisatie doet met je werkgeverschap en hoe je aan werving van nieuwe functies bijvoorbeeld werkt. Op dat vlak. Ik vind excuses aanbieden, het zorgt eigenlijk dat het gemeentebestuur even wat een pas terugneemt. En degene aan wie je excuses aanbiedt, dus dat is een van de nazaten van de slaafgemaakten, hen naar voren in het daglicht zet. Dat is ook de bedoeling van het kenniscentrum Slavernijverleden dat in Zeeland is gepland. Het wordt geen museum, maar een landelijk coördinatiecentrum voor slavernijonderzoek. Op dit moment lopen die gesprekken en dat is een ingewikkeld traject. Dat doen we in samenwerking met Amsterdam, die met het Slavernijmuseum bezig is.
En dat zou daar een onderdeel van kunnen zijn. En we hebben zelf nu ook een kwartiermaker op het oog die voor het traject dat wij willen lopen mogelijk op pad gaat. Maar dat moet in overleg met Amsterdam en met het ministerie van OCW gebeuren. Dus daar gaan we ons wel hard voor maken. Daar ben ik dus helemaal voor. Ik denk een kenniscentrum, ja, dan ga je natuurlijk echt diep onderzoek doen. En dan heb je dus ook de kans om het van alle invalshoeken te bekijken. En ja, recht te doen aan elke rol. Dus sowieso van de slavenhouders, van de handelaars, van de tot slaafgemaakten. En ja, ik denk dat dat juist verbinding brengt. Voor juli 2024 moeten de plannen voor het kenniscentrum in Zeeland bekend zijn. Door de westenwind was het echt heel ander weer dan gisteren. Met stapelwolken en ook meteen 10 graden minder warm. Morgen wat meer bewolking dan vandaag en morgenavond ook kans op een drup regen. Daarna neemt de kans op nattigheid alleen maar verder toe. In onze app en natuurlijk ook op onze website aandacht voor nostalgie. Hoewel het inmiddels vooral vergane glorie is, zou je ook kunnen zeggen. De oude veerboot Juliana, die ooit als PSD-boot in Zeeland voer. Hij wordt gesloopt in Turkije. Op dit moment is alleen de achterkant van het schip nog over. En binnenkort is ook dat er niet meer. Goed, meer daarover dus in onze app en ook op onze site. Net als al het andere Zeeuwse nieuws trouwens. En ik wens u voor nu nog een hele fijne maandagavond.